Interface Layout. Als u kijkt naar de bovenkant van het scherm, ziet u de menubalk die alle belangrijke functies van Photoshop bevat. U ziet File, Edit, Image, Layer, Select, Filter, View, Window en Help. De meest belangrijke tools bevinden zich in de toolbar ofwel werkbalk voor gemakkelijke toegang. Elke afbeelding verschijnt in een eigen venster zodra u een bestand opent. De naam van elke afbeelding die u opent verschijnt aan de bovenkant van het venster. Palettes bevatten functies die u helpen om uw beelden te bekijken en te wijzigen. Standaard worden de palettes op elkaar gestapeld in groepen. De palettes die meestal zichtbaar zijn Color, Adjustments en Layers. Als geen van de palettes zichtbaar zijn, klikt u op Window in de menubalk en kies de palette die u nodig hebt om mee te werken. Laten we kijken naar de meest gebruikte palettes in Photoshop. De Color palette toont de huidige voor- en achtergrondkleuren en de RGB-waarden voor deze kleuren. U kunt de sliders gebruiken om de voorgrond- en achtergrondkleuren in verschillende kleuren te veranderen. U kunt ook een kleur uit het kleurenspectrum kiezen, weergegeven in het kleurenverloop aan de onderkant van de palette. In de Swatches palette kunt u een voor- of achtergrondkleur kiezen of aangepaste kleur toevoegen in de library. De Styles palette stelt u in staat een stijl te bekijken, te selecteren en een preset style toe te passen. Een preset style is een vooraf ingestelde stijl. U kunt gebruik maken van de stijlen in de palette of u kunt een eigen gecreëerde stijl toevoegen door te klikken op de Create New Style icoon. De History palette bewaart en weergeeft elke uitgevoerde actie en stelt u in staat om te gaan naar elke recente wijziging die u gepleegd heeft. De wijzigingen moeten worden gemaakt tijdens de huidige werksessie. Na het opslaan of sluiten van het document wist de History palette alle inhoud. Elke keer dat u een wijziging aan een afbeelding toepast, wordt de nieuwe staat van die afbeelding aan de palette toegevoegd. De History palette kan maximaal 20 gepleegde handelingen of wijzigingen opslaan. Adjustment layers geven u de mogelijkheid om een effect toe te passen op een groep layers in Photoshop en u kunt dat effect later bewerken met behoud van de oorspronkelijke layer. Elk Photoshop-afbeelding bevat 1 of meer layers. Elk nieuw bestand wordt aangemaakt met een achtergrond die kan worden omgezet in een layer. Wanneer u een afbeelding scant en opent in Photoshop, wordt het geplaatst op de achtergrond. Layers zijn een fundamenteel onderdeel van de veelzijdigheid van Photoshop. Een layer is een transparant vel met een afbeelding erop. U kunt het bewerken, transformeren of filters toevoegen, onafhankelijk van andere layers. Eén layer kan het uiterlijk van een layer erboven of eronder laten veranderen. U kunt een bestand opslaan met de layers en uw ontwerp later gemakkelijk veranderen door het bewerken van één of meer van de layers. Layers zijn lagen die u in staat stellen uw werk te organiseren. U zult de Layers palette vaak gebruiken tijdens het maken van een document. Dus, het is belangrijk om te begrijpen wat het doet en hoe het te gebruiken. Laten we enkele opties bekijken. Het oog aan de voorkant van een layer geeft aan dat de geselecteerde laag zichtbaar is. Klik aan of uit om de layers te zien of te verbergen. Door het intypen van een waarde in de opacity vak of het slepen van de slider, kunt u de transparantie van de gehele layer bepalen. Aan de achterkant van de layer ziet u een slot. De icoon geeft aan wanneer de laag is gelokt en verdwijnt als het is unlocked. Dubbelklik op de icoon om de layer te ontlokken.
Aan de onderkant van de layer palette ziet u de layer mask. Een mask kan gebruikt worden voor het blokkeren van een deel van een afbeelding of het te beschermen tegen manipulaties. Aan de onderkant ziet u ook de Create New Layer icoon. Als u hierop klikt, maakt u een nieuwe layer. Om een layer te verwijderen, selecteert u een layer in de Layers palette en sleept deze naar de prullenbak-icoon. Of u kunt een layer selecteren en klikken op de icoon. Aan de linkerkant ziet u de toolbox. De toolbox bevat selectiegereedschappen, schilder- en editing tools, voorgrond- en achtergrondkleur selectievakjes en weergave tools. Om een tool te selecteren, klikt u op een icoon op de toolbox. De naam van elke tool zal verschijnen door de muisaanwijzer op de icoon te plaatsen. Een klein driehoekje in de hoek van een icoon geeft de aanwezigheid aan van extra verborgen tools. Leren hoe u delen van een afbeelding selecteert is van primair belang bij het werken met Photoshop, omdat u eerst moet kiezen wat u wilt bewerken. Selecties stellen u in staat om gebieden te isoleren in uw afbeelding en verschillende effecten of filters toe te passen zonder invloed te hebben op de rest van de afbeelding. Laten we enkele tools bekijken. In de linkerbovenhoek van de toolbar ziet u de Marquee tool waarmee u rechthoekige of elliptische gebieden in een afbeelding kunt selecteren. Onder de Marquee tool is de Lasso tool waarmee u vrije hand selectiegebieden kunt tekenen met bochten of rechte lijnen. Het icoon met een pleistertje is de Spot Healing Brush en u kunt daarmee vlekken verwijderen, oneffenheden en rode ogen. In de rechterbovenhoek van de toolbar ziet u de Move tool. Hiermee kunt u een geselecteerd gebied of objecten verplaatsen. De Brush tool schildert lijnen in de vorm van de brush. Met de Text tool kunt u tekst creëren of tekst op een foto typen. De Zoom tool vergroot of verkleint de grootte van een afbeelding. De voorgrondkleur wordt weergegeven in het bovenste kleurselectievak en vertegenwoordigt een kleur die momenteel actief is. De achtergrondkleur wordt weergegeven in het onderste vak en vertegenwoordigt een inactieve kleur.